Dat is net voor hem. Nee. Dat is voor Ildau. Dit is leuk. Super. Die gaat er nice. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ildau denkt dat dit de balzaal is. Ze zien heel dit mooi een doosje. Wie is een doosje, Ildau? Gelukkig is ze wel een beetje opknapt. Ildau wel. Poes. En waar ben je? Jiske en Vetje. Jiske Vetje. Zaak is helaas nog los, zie ik. Die leidt, nou ja, op een bank is neer, die had neer in de mars. Ik ben vanmorgen even mijn zaken naar de huisarts geweest. Nou, die kan zijn klachten eigenlijk net echt verklaren. Het is net de buikgriep zat die roengot bij alle oren ben. Dat wordt al eigenlijk veel te lang. Dus die zou even lezen bij de kinderarts. En ja, hij moet echt wel een beetje beginnen te eten, want hij eet eigenlijk vrijwel niks. En nou ja, dat maakt eigenlijk wel. Maar ja, ik kist hem echt net dwingen natuurlijk, dus ik vind het heel lastig. Er was er een alleen een meidje. Dus ja, ik ben heel benieuwd wat die kinderarts zei en hoe en wat verder. We zullen zien, de huisarts zei al vanaf december eerder op het ontkwakkelen. Mijn koorts en de darmpjes wat te sturen. Dus ja, misschien dat het dan wat oorzaak is. Ik hoop je niet raars, maar wel goed dat dat toch even onderzocht wordt. Want hij is nou echt de laatste 4 weken heel ziek en dat is super sneu. Hij had geen energie meer en niks. Maar mezelf gaat het wel heel goed. Ik merk wel, nou ja, die ben dus ziek. Ildau is ziek, Westzaak is nog ziek. Die ben prutte nachts warmer. Dus ik ben wel wat wurg. Maar voor de rest gaat het heel knap. Dus dat is mooi. Dat kan ik wel broeken nou, om een beetje van die band te wijzen. Maar we nog een doosje. Dus maar met mij? Ja. Jeske, ja. Met een doosje, dus mij? Nee. Maak alleen nog een doosje in de badkamer. Ik wil wel. Kom dan. Komt aan hoor. Ja! Come on. Today I don't feel like doing anything. Ba-da-da-ba-da-da. Leave a message at the sun. Nothing. No. Kom zwemmen? Klimmen. Kom. Schudden met die billen. Applaus! Nou, ik zal een bakje koffie zetten en mijn zaken zien. Doen ze toen nog verder ook als mijn zaken? Hallo. Kom. Nee. Ho, daar moet ja. Kom. Kom met mij. Kom met mij, PSI. Hoppatee. Hey, Poes. Hier komt ie. Gringo. Hi. Kies. Oh. Poesie, hè? En hoe is mami mandje? Net goed? Oh, schat. Nee, ik vind er niks van. Snap ik echt wel. Wat best het zien? YouTube. Ja, joh, die mensen zitten weer al op YouTube. En hast het shitsvlog ik zo? Welke hiest zo, hé? Die op een boord, hè? Zaken hier alle vlogs van het boordvakantie van vorig jaar hebben zien. Wat, mandarijntje? Ja, mandarijntje dan? Door wie mandarijntje? Mij? Een mandarijntje. Neem maar mij. Neem maar naar de tafelstoel. Neem maar mij. Pak mij mijn skaaltje. Neem maar mij naar de tafelstoel. Ja? Daar. Pak mij mijn skaaltje. Het is 1. Het is 2. Nee, meid. Zo. Hier voor hier, hè? Net alles tegelijk. Hey.
Nee, dat is alles tegelijk. Lekker sapperig met mijn keel. Wel lekker. Oh. Je het goed? Moet je drinken? Of zit er een pitje in of zo? Nee, lekker? Probeer je zijn oren. Ja, ik kom met mijn koffie. Koffie, koffie, lekker bakje koffie. Zo. Oh, ga stoot er dan op. Was er nog meer? Ja? Heel dat ik een paar dagen net eten. Was het haast net heel maar wie echt zo. Maar nou, die had je het. Of juist eigenlijk is ze weer van juist weer eigenlijk normaal eten niet. Dus gelukkig maar. Want op blijft ben je wel klimmer al die diarree-luiers en spui en oh my goodness. Jongens, zo snel kan men met die skillen en snijden maar met die. Nou, maar is dat rusje. Daar win ze. Lekker. Pitje? Ja, die is net lekker. Oh, dat was smietig. Die is net lekker vies juist voor de mond. Smietig, die weer de troep daar. Zo. Maar aan geen boetentje meer, dat is zo lekker waar. Aan een boeten, hè. Is er meer? Is het klaar? Nou, mijn wil eerst koffie drinken. Zullen we nog mandarijn, hè? Nee? Ja, eet lekker op, jong. Niet net zezen, maar dat wens je boeten. Net zo doek. Dat was een fotoboet. Tjoch. Tjoch. Zo. Tjoch. Tjoch, maar de camera. Tjoch. Ik kan je wel opvragen, hè? Ik kan je wel opvragen, hè? Moet je zo door? Oh. Was het eruit? Dan heb ik gewoon aan de boet. Maar wil je eerst koffie drinken? Eerst koffie. Was dat bij zaken, Sjen? Ja, zit op bij zaken. Zaken een beetje verdrietig, hè? Zaken zie ik. Go, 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 go! Nou, Hilde zit in de zaken. Ik doe een bakje koffie en daarna neem ik een mooi waasje. Nou, en onder de koffie ben ik toch even op zoek naar misschien toch nog een simmervakantie. Wij zo'n ijs bij de boot. Dat gaan we sowieso wel dwang, denk ik. Maar het leek jou toch echt wel heel leuk om mij te ben. Bijvoorbeeld naar Italië, naar het Gardameer of Satarin. Of naar Kroatië of zo wat. En dan op een camping. Leek het hem van zaken zo leuk. En ik snap het op zich wel, want bij de boot is natuurlijk 1 of 2 dagen best ergens. En dan gaat zaken correct vriendjes maken en dan vaart het verder. Dus ja, dat idee snap ik wel. We hier natuurlijk voort hier Rolf Jan mij, dus dat is wel een optie. Maar op een camping is echt wel heel leuk. En dan een beetje maar wat glierbaan en een pannenkooi of voetbalveldje, iets. En een beetje stroom. Er is nog wel wat keus, maar het gaat echt heel rap, zeg ik wel, wat nog beschikbaar is. Ja, en dan kiest in een soort chaletje of zo'n soort tent. Er zijn wel verschillende opties. Het eerste wat me een beetje ongeriest is om heel lang in de auto met die ben. Vooral met Ilda, dat is net echt een autorieder. Nou, in Kroatië is precies toch wel echt heel lang in een auto. En trouwens, Gardameer ook. Dus ja, dat is nog wel een dingetje. We zijn ook misschien maar dan 's nachts rieden gaan. Dus zij is van, dan hopen dat ze sliepen in de nacht. Jij kreeg mij beide graag rieden. Dus dan kist ik gewoon weer rieden niet keer die kant op. En dan om de beurt rieden. Dus ik zal zien wat vinden. Maar ja, er komt zo'n heel leuke ding voorbij. Maar het is al hier aardig prijzig. Dus daar mag ik nog even een zien. Maar leuk bouwen, hoor. En wie wil sowieso heel graag een keer met het scootje en wel met de boot. Dus gelukkig ben die opties er sowieso. Maar ja, als je het zegt, dan weet je het ook net. Dus wie struinen wat. Skep. Nou, wat ik nou een grote skep en dat amen. Hé, hondjes. Hé. Dat is net voor hem. Nee. Dat is voor Ilda. Oh, kijk, hondjes. Zullen we de hondjes even met tante Ilse in de tuin doen? Dat was wel heel druk, hè? Jeske, vetje, kom. Hier is een vetje. Nee, want ik kan wel iets kijken.
Nou, de plantjes had toch nog een beetje zwier om mijn nachtfrost. Dus ik sla even de derde plantjes er wat uitplukken. Hopelijk bloeien ze dan weer een beetje op. Want het houdt net door. Ja, dit is me trouwens nog wel heel mooi. Valt me niks aan. Kijk, nog een beetje water gaan. Spoes daar. Maar we doen nog even het plantje bij de vader door, Hilde. Zo weer. Hopla. Hopla. Door de kap. Smiet maar door de kap. Oh, wow. Tja, dit is nou je net meer mooi. Nou je raven, nee. Nee, blomkes, hè? Is maar niet voet smieten? Ja, maar. Bah, dat is vies. Smeer met voet. Dat is hoi. Hoi. Beetje meer zonder. Zo, schep. Zo, overtrouwen. Sla. Nog een beetje. Is het klaar voor? Komt-ie. 1, 2. Hoppa! Nou, sla je mijn zaakje, ja? Kom zo weg. Zaak, die is nog in de hoers. Die kent net echt vinden. Ik vind het wel heel sneu, heel schande. Je weet eigenlijk zelf, ik zei de meisje, ik ben boeten gewoon even zitten. Maar dat is het echt net. Nou ja, het wordt heel helemaal net. Maar ik zou denken, ben je een mooi boeten en dan ben ik jit. Dus ik word sneu. Maar ik moest zelf maar eerder toch wel even een frisse neus hebben. Dus ik ga zijn, we gaan nog correct in de zonbak en dan komen we weer in de hoers. Doef is dit wel even leuk, meid. Tja, maatje nog maar in. Doe maar weer vol. Doe maar weer door de kap. Ja, schep er maar in. Dan drukken. Dan een beetje meer erbij. Ja, goed zo meid. Dan een beetje. Maar weer door de kap. Maar we eerst goed oorstampen. Ons wordt net. Dan een beetje erbij. Is het klaar voor? Ja? Kunt even. 1, 2. Hoppatee. Slaan. Zo, slaan. Hoppa! Tadaa! Oh. Cool, hè? Wat geven we er aan hier nou? Trampoline springen? Ja? Cool. Maar je hebt eigenlijk een helikopter, hè? Oh, daar. Komt een helikopter aan, hè? Machine, daar, in de lucht. Daar is er. Helikopter, mij op reis. Helikopter, hé. Kom, trampoline. Eerst gaat ik weer druk op het springen met zuster, met je vieze pootjes. Spring. Weer een helikopter, hè? In de lucht. Skoppen.
Ja, pa. Zo gauw ben ik bijna een grut, hè? Ben je verdorie hier? Zit hier op het trampoline om mijn bal te watchen. Helikopter, helikopter, mij, die op reis. Heen in de wolken wil ik wezen. Wat was het? Is het met mij? Oeh, hier daar. Loop de poep. Kom maar mij, brengen we de kroon even weer om. 1, 2, en 3. Zo, is het goed? Dit is leuk. Hoe zit het nou, hè? Hem zet even wat stiekem. Uitje. Zo, maar de voeten in de drek. Huppatee. Daar gaan we. Dit is beter, dacht ik maar, hè? Dit is leuk. Wat is lekker water, meid? Auto. Hé daar, boer Marjan? Ja, dat is een kroon, hé. Dat is grappig. Ah, goeie. Maar we ruilen van kronen, joh. Kijk, nou. Dus even zien wat het verschil is. Ja, doe maar. Nee, ik loop toch ook bij mijn eigen kronen hoor. Ja. Dat mag. Ja. Dat is echt wat zwilder, dacht ik. Toch, dat is maar 60. Dat zijn er 4. Opblikt. Ja. Ik ga het mooi bij mijn eigen kronen, ja. Wie gaat naar de bult? We gaan balvoen hier dan, hè? Een mooi balvoen. Kijk wel mij. Goed zitten. Ja, we gaan naar de bult. Smieten we de ratsen op de bult en geven we in de zaak, ja. Is voor die. Smiet de ballen maar in een bakje. Bakje met mij. Bakje erin. Zijn we weer verder? Zo. Waar daar? Waar daar? Heid. Waar gaat het heen, hè? Waar is de heid, denk? Hier een streep, hier een streep. Die heid, hè? Lukt het? Ik kan zien wat de haast hebben daar. Oh, de haast. Flinke. Ik zal even naar de zaken daar. Zijn we naar zaken? Zaken, hè? Zijn we dood? Je houdt maar een tuut. Je houdt maar een kroepie. Oh. Opstapje. De roe heen. Stap hem erin. Kroepie. Doodheid. Ontaast. Oh. Doei. Kom, door de zaak. Zo, kronen te plak. Nou, kronen. Antwoord een keer. Beste. Is gelukt. Pakje uit. Alle drek eraf. Hier, daar. Doe maar gaan de zaken. Dat member lezen nog even. Oh, ja. Zo. Leesjes hier. Neem die leesjes ook. Zo, zet de leesjes daar maar naast. Naast member lezen. Zet ze er maar naast. Hier. Even netjes om kant. Heel goed, meid. Super. Die nog ernaast. Zo, tada! Doe eens hè. Klaar, mijn zaken. Zaken slipt. Ik zal even wat appels schillen, blomkool even. Dan leeuw ik het wel. Toch wel blij dat we even boeten was binnen. Want ja, we willen een paar dagen helemaal binnen en we zijn helemaal geer van. Dus dat is wel lekker. Is het een koekje leren? Sure. Sam? Pak maar. Nee, het mij wel. Oh, nou voor draaien. Ze wees maar in je maar. Wees maar in je, joh. Hè?
Nou ja, en voor Hilde wel even goed, even lekker boeten. Dus ik nog wel wat drank in boeten, neem met de plantjes en nog wat modder bijvullen, dus dat is wel mooi. Ik vind toch wel al met al een prima dag, zeg maar. Lekker met Hilde donsen, lekker boeten geweest. Nou hoop je het zaken hoop knap, want dat is wel heel sneu. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden van die tablet of telefoon. Nee, Hilde, weer door je chips. Weer door je chips. Nee, koekje, dat is genoeg. Zo, later. Nee. Wat een nice chips vlog. Hey hoi. Zo.